Oké, goedenavond. Ik is Jan Beekers. Ik is 49 jaar oud. En ik heb van 1992 heb ik op Dankbaar begonnen werken. Dus ik 15 jaar oud. 2017, die maandagochtend, toen die voorman met me dat te doen. Ik ben weer even dronken. En ik werk. Dus ik kwam maar zeggen, ik dronk, dus hier met iets. Hij heeft mij gelaten pijpje blazen. En ik werk. Dat ik kan zien, ik was onder invloed van alcohol. Ik weet niet, zonder aan dat ik die later gedronken. Maar kijk, daar die alcohol blijft me zo nog in je lichaam, in je systeem. En toen hebben mij gelaten, die bestuurder is gekomen daar bij huis. En toen heb mij gelaten blazen. Toen heb ik geblazen. Ik zei van mij, ik heb die voor ogen gedronken. Ik heb zijn aandacht nog uitgedronken. En toen heb ik voorgekomen. Toen is ik geveierd. Maar alle die rest ook echt het was hier gevallen. En dan moest mij naar een dokter doorgaan dat ik me toe laten rijden. Om controle bewijzen te hebben. Ik heb gaan werken voor de schade waar ik nou nog werk. En toen lag ik met die inzitters. Maar dat nooit mij een alternatieve verblijf gegeven. En dat ook niks van mij jaar gegeven. Die aantal jaren waar ik gewerkt heb, niks. Met dat gegeven. En toen moest ik een Biala gaan doen. Toen ik een Biala voor een tijdje gebleven. Maar toen heb ik ook zo rondgegaan. En bij de rest. En ik heb mijn kennis verschrikken van een moeilijk omstandigheden gezet. En toen die barrière mij goed kon eten. Ik heb mijn dieren opgemaakt. Zonder dat ik het opgemaakt heb. Ik heb mij goed gepakt. En toen die pad kon afzetten. In die kruispad. Daar woensdag toen hij weer zo zijn jong is, toen raak ik weer dat en toen staan mij goed in iedereen. En toen die bestuurder van de schade mij gejuicht. Toen heb ik hem gevraagd, een talisman. Toen ben ik goed staan, nog een talisman. En ik kan niet voor talisman betalen. Die boeren hadden nooit met mij rond de tafel gezet. Gepraat hoe we het maken en hoe en hoe. Ze hebben net die voor de gelijkschade. Maar als je alternatieven verblijf voor mij. Zo, en ik is nou maar hier. Waar ik nou is. Ik heb die waar je gaan. Ik weet niet gebruiken, ik weet niet waar ik blijf. En toen weer die barrière nog meer zeiden, ik nog meer hier, ik mag hier niet nakomen. Ik was het lekker samengewerkt, ik was een besproeiingsman daar. En tot die dan nog gebeurd. En achterna toen veranderde alles niet. Alle die houding veranderde, alles veranderde.